Dat is dus een 53er Cadillac Sedan de Ville. Officieel mag je de auto's net voor 1950 alleen maar mooi van, maar ja, er kwam even wat tussen dus die liedje die moest ik eventjes mooi. En we zouden eerst maar een andere Cadillac van 1923 en die hier de waterpomp nog steken, dus die konden net mooi van. Ooit zijn we daar dus maar gegaan. We doen mooi met 4 auto's. Wel een Cadillac dus uit 1923, die wil dat. Een Nash, een Chevrolet. Broekt een soort benzine. Ik denk misschien 1 op 3. Dus hij is heel erg dorstig. We hebben er met de restauratie hebben we er 10 jaar in. De aardigheid aan deze auto's is van, nou bloot het rijden, nou bloot het net rijden. Hè? Het is gewoon, het is spannend. Je sliept er s'nachts net van, heb ik dat net vergeten, heb ik dat net vergeten. Je leest de dag, je leest er wekker van eigenlijk. Je bent gewoon er constant mee bezig. Maar we restaureren ze zelf ook wel wat. Dus het is ja, een grote hobby van u uiteindelijk. Nou, ik zag van de man en ik en dan start je met, dan rent het nou en het is, dan begint je hart beter te slaan. Het is gewoon, het is, ja, je krijgt er een kick van, echt. Het is, je moet hier, mooi leven, moet je dit doen. Nou, net boelen. Nee. Nou, maar dat kun je bijna wel. Soms dan heb je van emotioneel ben je er wel samen bezig, dan kun je de trend in eigen. Nou, maar dat klinkt raar, maar dat is echt hier. Nou, daar is het stuk al van de rond.